Een digitale coach die helpt mij alle vragen oer heegbegaafde of toeke ben. Deze AI-coach is toch elke nien te broeken. Melius Brouwer van Teacherk ontwikkelen deze chatbots omdat er zelfs geregeld vragen hier. Ik heb 2 benen die net op zo hoog begaafd binnen, maar dat maakt ik net zo voluit. Maar ze zijn soms wel heel erg slim en creatief en zo. Ik ging maar even ziekje op internet van wat voor onderzoek is hier die in. Een supervolle onderzoek die in. Maar dat is natuurlijk al heel erg theoretisch en al heel methodisch, zeg maar. Dus dat heb ik nou heel praktisch maken in een AI-tool. Best dan heel praktisch maken spar. Mijn zoon heeft interesse in dino's en in piraten. Hoe ver als ouder moet ik gaan om dit te stimuleren? Ik ging een keer, toen werden we thuis en toen moeten we gewoon even iets leuks doen. En dan iets creatiefs. Nou, toen ik heb haar intikt van, mijn dochter die had interesse in schaken. En bedenk een leuk speeltje voor haar om te knutselen. En toen kwam hij er mij van, kerst ik een soort fantasie schaakspel, schaakstik, littermatje. Nou, die opdracht die ik mijn dochter aan jongen, dat vond ze fantastisch. Die kon helemaal los. De chatcoach had Melius al meerdere keren geholpen. Het is gewoon fijn om dat straks even te sparren. En ik bijvoorbeeld als gesprekken heb maar squallen. Dus dan soms is het een gesprek met squallen op bepaalde dingen. Bijvoorbeeld mijn intern begeleider of mijn docent of zo. En dan kan je eigenlijk dat gesprek voorbereiden. En dan moest ik beter wat voor vragen kan stellen, waar ze moest opletten. Daar is het ik heel handig voor.